van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Het nieuwe kabinet gaat flink bezuinigen op zorg en sociale zekerheid. De AOW-leeftijd stijgt weer mee met de levensverwachting, mogelijk tot ruim 70 jaar in 2060. De WW-uitkering wordt verkort van 2 naar 1 jaar en de opbouwregels worden strenger. Het eigen risico in de zorg gaat omhoog naar €460 per jaar, met een maximum per behandeling van €150. Toeslagen en de kinderbijslag worden samengevoegd tot 1 regeling om het systeem eenvoudiger en dus werkbaarder te maken. Gezinnen met kinderen worden zoveel mogelijk geëvacueerd uit 7 dorpen in de Oekraïnse regio Kharkiv. Die dorpen liggen onder de stad Vovchansk, die eind vorig jaar door het Russische leger is ingenomen. Ondertussen pleiten Russische parlementsleden voor het inzetten van veel zwaardere wapens, vergeldingswapens, zoals ze die noemen. Volgens de voorzitter van de Duma moet dat helpen om de oorlogsdoelen in Oekraïne te bereiken. Volgende maand is het 4 jaar geleden dat Rusland aanviel. Het Amerikaanse ministerie van Justitie heeft nog eens meer dan 3 miljoen pagina's aan Epstein-bestanden vrijgegeven. Het gaat onder meer om zeker 180.000 afbeeldingen en 2000 video's. Justitie onder minister Blanche zegt dat het vooral om commerciële pornografie en afbeeldingen gaat. De documenten maken deel uit van het onderzoek naar de zedendelinquent Jeffrey Epstein. De Amerikaanse regering had beloofd om alle documenten vrij te geven, maar is vooral veel tijd kwijt aan het beoordelen ervan. En in een veilinghuis in Duiven is vanmiddag een oude granaat gevonden. De explosief- en opruimingsdienst heeft het explosief veilig afgevoerd en tot ontploffing gebracht. Het pand werd uit voorzorg ontruimd. Er waren op dat moment zo'n 50 medewerkers aanwezig. In het gebouw worden oude en antieke spullen getaxeerd. De granaat stamt waarschijnlijk van voor de Tweede Wereldoorlog en is door iemand opgestuurd vanwege de historische waarde ervan. De politie gaat niet uit van kwade bedoelingen. Het weer redelijk droog met wel af en toe regen in het zuiden. In het noordoosten is er kans op gladheid door bevriezing van natte weggedeelten. Vannacht is het -1 in Groningen tot +5 in Zeeland bij een matige tot vrij krachtige oosten tot zuidoostenwind. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Dit is Lucas on Air. I don't know who broke up with who, but she's in here chasing tequila with high noon. Don't know how long she's been moving on. Maybe 5 weeks or 5 minutes, but it can't be too long. And we did that what's your name thing. Where you from and what's your favorite drink? She says shut up, come and dance with me. And now she's singing, girls just wanna have fun at the top of her lungs. Don't even know she about to wreck someone. And boys, I'm in trouble now. Ain't even trying to get out. So come on baby, take me down, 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 yeah. Don't know what happened tonight. Don't know what happened last week. Don't know what happened to her, but she about to happen to me. She about to happen to me. She'll probably be the one that got away. But right now I'm taking every second I can take. So we keep talking and we keep drinking. Oh, and I keep falling and she keeps on singing. Girls just wanna have fun at the top of her lungs. Don't even know she about to wreck someone. And boys, I'm in trouble now. Ain't even trying to get out. So come on baby, take me down, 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 yeah. Don't know what happened tonight. Don't know what happened last week. Don't know what happened to her, but she about to happen to me. And we keep on drinking, and I keep on falling, and she keeps on singing, girls, girls, girls just wanna have fun at the top of her lungs. Don't even know she about to wreck someone. And boys, I'm in trouble now, ain't even trying to get out. So come on baby, take me down, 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 yeah. Don't know what happened tonight. Don't know what happened last week. Don't know what happened to her, but she about to happen to me. She about to happen. She about to happen. Lucas on Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune.
It's hard to believe it, girl, that I'm seeing what I'm seeing. Don't wanna assume, but it's seeming like you're having the time of your life. I wasn't expecting you wanna be the center of attention. Know just what you're doing while you're spending time in some arms that ain't mine. Yeah. Hate how you're looking at one that you know I love red dress. Hate how it still gets my heart breaking, beating out my chest. Hate how you're laughing and acting like what we had is gone. Girl, it ain't been that long. I hate how you got that up to something kind of look in your eye. Hate how you're happier when I'm about to lose my mind. You look so good and damn, that's why it feels so wrong. Girl, I hate how you look moving on. I wish I could help it. Girl, I don't know why I haven't left yet. I'm watching every second like a train wreck. Can't look away as hard as I try. Baby, I hate how you're looking at one that you know I love red dress. Hate how it still gets my heart breaking, beating out my chest. Hate how you're laughing and acting like what we had is gone. Girl, it ain't been that long. I hate how you got that up to something kind of look in your eye. Hate how you're happier when I'm about to lose my mind. You look so good and damn, that's why it feels so wrong. Girl, I hate how you look, moving on and getting gone with somebody new, while I'm hurting, shooting doubles here in this corner booth. Yeah, spinning right in front of me, but can't face the truth. No, it's wrong. Girl, I hate how you look moving on. I hate how you're looking at one that you know I love red dress. Hate how it still gets my heart breaking, beating out my chest. Hate how you're laughing and acting like what we had is gone. Girl, it ain't been that long. I hate how you got that up to something kind of look in your eye. Hate how you're happier when I'm about to lose my mind. You look so good and damn, that's why it feels so wrong. Girl, I hate how you look moving on. Hate How You Look van Josh Ross in deze nieuwe uitzending van Lucas on Air op RTV Maastricht, 30 januari 2026. Van harte welkom. En ja, wij trekken de carnavalslijn die zo straks om 5 uur is ingezet toch wel een beetje door met Tim en Bart van de Herfsthanenband. Tim en Bart, van harte welkom, heren. Dankjewel. Leuk dat jullie er zijn. Ja, ik zeg carnavalslijn. Ik heb van tevoren mijn woorden toch wel proberen te wegen. Is het carnavalsmuziek wat jullie maken? Ja, hoe moeten we het indelen, Tim? Nou, op die specifieke vraag, is het carnavalsmuziek wat wij maken, is het antwoord denk ik nee. We hebben zeker in de begintijd ook wel echt muziek gemaakt. En ook vorig jaar nog een nummer uitgebracht rondom carnavalstijd. Wat daar wel echt over ging. Maar in de basis, de muziek die we zelf maken is niet heel carnavalsgerelateerd. Maar ik snap de link zeker. We zitten nu natuurlijk midden in de carnavalstijd. En dit is ook voor ons zeker wel een tijd waarin we veel spelen, ja. Ja, Tim en Bart van de Herfsthanenband vandaag de gast in Lucas on Air. Helemaal uit Venlo, hoewel jij inmiddels eigenlijk misschien meer een Maastrichtenaar bent, Tim, dan een Venlo. Nou, een Maastrichtenaar zou ik mezelf nog niet noemen, maar ik woon hier inmiddels al bijna 7 jaar. Ja, kijk, klopt. Dan kom je toch aardig in de buurt wat dat betreft. Ja, Bart, wij kennen je natuurlijk nog. Hè? Jij bent destijds ook eens een keer te gast geweest met Job Dorres. Ja, in Lucas on Air helpt hem natuurlijk veel met zijn muziek. Maar eigenlijk is de Herfsthanenband misschien wel jouw meeste waar je aan muziek aan werkt. Toch? Kan ik het zo zeggen? Ik denk dat ik met de Herfsthanenband zo het meeste speel in een jaar. En natuurlijk met Job. Ik ben vaak betrokken bij het schrijfproces en ik heb zijn album geproduceerd. Alleen ja, Job die is nu heel lang op reis, dus dat is nu heel eventjes iets minder. En nu zijn we lekker met de Herfsthanenband
aan de slag. Ja, geef jou ook tijd om andere dingen te doen, toch? Absoluut. En de Herfsthanenband, dat is dus de muziek die vandaag centraal staat. Het is allemaal Limburgstalig, het is allemaal lekkere Venloze trots. En ja, als we het dan toch een beetje over die carnavalslink erbij hebben, dit is wel een periode waar jullie ontzettend druk zijn. Ik vind het eigenlijk best wel bijzonder dat jullie hier zijn op de vrijdagavond. Want volgens mij staat de agenda best wel vol. Ja, de agenda staat zeker vol en zeker ook op vrijdagavond normaal. Dus dit staat al heel lang gepland en hij is vrijgebleven. Dus we zijn blij dat we er kunnen zijn vanavond. Ja, nee, zeker. Dat zijn we toch nog samen op pad eigenlijk. We konden elkaar toch niet missen. Ja, ik voel me toch nog wel vereerd wat dat betreft. Hè, dat jullie vanavond tijd voor maken. En ja, Tim en Bart, jullie zijn natuurlijk de gast. Maar de band bestaat nog uit veel meer. Rick, Joshua, Willem en Oscar, de manager. Wil je de rest van de band nog even toelichten, Bart? Wie missen we vandaag nog? We moeten even, denk ik, Willem corrigeren naar William. Want anders William, sorry. Dat hebben wij het weer gedaan eigenlijk. William Dalemans. Nee, dat was mijn fout. Ja. William. Sorry, wat was je vraag? Nou ja, jullie zijn dus niet compleet vandaag. Maar wat doet de rest nog in vergelijking met jullie natuurlijk? Wij zijn de gitarist en de zanger van de band. En Rick is onze bassist. William is onze toetsenist. En Joshua is onze drummer. En dan zijn er nog 3 mensen die achter de schermen met ons meewerken. Dat zijn Frank, Niese, Denise en Oscar. En zij doen eigenlijk het management, de tourmanagement, de boekingen, de afdeling sponsoren, financiën, denken over alles mee. En al het andere wat zij ook nog doen, wat ik nu vergeet. Maar goed, we kunnen nog een uur daarover praten. Nou, we gaan er nog ze doen veel. We gaan er nog 2 uur over praten. Laten we dat doen. Onder andere natuurlijk met muziek van de Herfsthanenband. Maar we gaan ook beginnen met wat countrymuziek. Daar houdt Bart natuurlijk ook wel van. Bailey Zimmerman en Luke Combs met Backup Plan bij Lucas On Air. So your bag's backed up against the wall. And the bandwagon's falling right off. And you're hearing all the talk about maybe you should think about what you're gonna do if it don't work out. It ain't about if it makes sense, cause if the boot do it don't fit. As far as I can see, there ain't no way to be somebody if you just gon' quit. So if you got a fire, don't lose it. If you gotta do or die, dream, do it. If you got something to prove, go on and prove it. Don't let nobody clip your wings. Keep your head down, keep on the blinders. Tune out the doubters and all the closed minders. If it's in your blood, falling down ain't enough to change you. You were born to be getting back up. That's the only backup plan you need. Life's got a lot of sticks and stones, and a blade that'll cut you to the bone. But if you're doing what you love and it kills you, well, you can live with that all day long. So if you got a fire, don't lose it. If you gotta do or die, dream, do it. If you got something to prove, go on and prove it. Don't let nobody clip your wings. Keep your head down, keep on the blinders. Tune out the doubters and all the closed minders. If it's in your blood, falling down ain't enough to change who you were born to be. Getting back up, that's the only backup plan you need. So if you got a fire, don't lose it. If you gotta do or die, dream, do it. If you got something to prove, go on and prove it. Don't let nobody clip your wings. Keep your head down, keep on the blinders. Tune out the doubters and all the closed minders. If it's in your blood, falling down ain't enough to change who you were born to be. And getting back up, that's the only backup plan you need. Yeah, getting back up, that's the only backup plan you need. Nieuwste plaat van Bailey Zimmerman en Luke Combs, Backup Plan, hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. Maar het wordt nu ook maar eens hoog tijd om muziek van de Herfsthanenband te gaan draaien. En we draaien het om. Normaal beginnen we bij het begin, maar nu beginnen we bij de meest recente. Magnetisch, ja, de nieuwste release die jullie onlangs hebben uitgebracht. Ja. Is dat dan misschien een beetje de tour-single van waar jullie dan nu zoveel mee bezig zijn? Of hoe pakken jullie dat aan? Nee, we hebben dat eigenlijk de laatste jaren best wel gedaan. Dat de tour ook vernoemd werd naar de laatste single. Ja. En dat daar een soort huisstijl rondomheen Vandaar de vraag hoorde. inderdaad. Ja, dat hebben we dit jaar eigenlijk niet gedaan. Dit jaar is het de Vrienden Tour die we doen.
En dat heeft enerzijds denk ik te maken met dat we het afgelopen jaar nog dichter natuurlijk naar elkaar zijn toegegroeid. Absoluut. In alle drukte en alle voorbereidingen richting een heel groot optreden waar we het ongetwijfeld nog over gaan hebben in deze uitzending. Maar we gaan niet spoilen, lieve mensen. Nee, we hebben natuurlijk de afgelopen tijd 2 nieuwe singles, Lord en Magnetisch, uitgebracht. Magnetisch is de meest recente en daar is de tour eigenlijk niet naar vernoemd. Nee, zonder hele specifieke reden, maar dit is de Vrienden-tour. Maar goed, pakken jullie het normaal gesproken dus aan wat betreft Magnetisch zelf dan, misschien die plaat in het specifiek. Wat is daar de gedachte bij? De gedachte achter de teksten, die mogen de mensen zo zelf maar eens gaan beluisteren. Dat kan altijd natuurlijk. Spreekt redelijk voor zich, denk ik. De gedachte van het nummer is eigenlijk gekomen uit... We zijn natuurlijk heel erg bezig geweest, denk ik, met het ontwikkelen van onze moderne popsound, om het zo maar even te zeggen. Ja. En in de lijn daarvan voelde het als een goede stap om deze richting op te gaan met Magnetisch. Misschien kun jij daar muzikaal nog wat meer over vertellen? Ja, ons songspoel natuurlijk geproduceerd, zeg maar, door onze producer, dus Jerome Lenders. En dit is eigenlijk, ik denk wel echt ons meest geproduceerde liedje, zeg maar. We wilden het heel graag uitproberen om te kijken of dat bij ons past, zeg maar, want wij hebben een bepaalde richting voor ogen. En daar is eigenlijk dit uitgekomen. Mm-hmm. Dus je hoort bijvoorbeeld niet, het is niet echt een gitaarliedje of zo. Maar het is eigenlijk een heel geproduceerd liedje, dus dat wilden wij graag uitproberen, vandaar Magnetisch. Ja, en het toffe is, we zijn nu natuurlijk veel aan het spelen, dus we spelen Magnetisch ook zeker live in de set nu. En dat werkt eigenlijk vanaf moment 1 dat we dat gingen repeteren, werkte dat eigenlijk ontzettend goed. En dan hadden we wel meteen dat we dachten, we hebben nu inderdaad wel echt iets gemaakt wat dus op de plaat heel geproduceerd klinkt. En echt een volgende stap gezet, wat dat betreft. En live blijft dat geproduceerde natuurlijk voor een deel over, maar die live band voegt daar natuurlijk wel heel veel dynamiek aan toe. En we gaan naar luisteren. We gaan luisteren, hoor ik. Vannacht wil ik alleen zien met thee. Doe niet heen, zie niks verplicht. Zonder dik voel ik me klein en compleet. De tracks meegaan wie een magneet. De nacht voorbij in een flits. Verdegen deze wits. Dat steekt me morgen brieven dan wij dan weer vergeet. Maar vannacht wil ik alleen met dich zien. Geestig mij met mich misschien. Zinnig stond en ik kiek en ik vul geliek. Dit is de kelderklasse tegenover Champions League. Zo sticht mij ook stom, ik wil voor de goal. Al heb ik dit niet eerder gedaan. Maar de blik, heel laag wil ik gans de nacht. En ook al blieft dit hypothetisch, toch voel ik de kracht, want dit vult magnetisch. Vannacht wil ik alleen zien met thee. Doe niet heen, zie niks verplicht. Zonder dik voel ik me klein en compleet. De tracks meegaan wie een magneet. De nacht voorbij in een flits. Verdegen deze wits. Dat steekt me morgen brieven dan wij dan weer vergeet. Maar vannacht wil ik alleen met dich zien. Geestig mij met mich misschien. Wat gewoon we doen, mocht hij dat heer? Dich verleiden wil ik keer. Al is de kans aanwezig dat ik dit verleer. Ook al moet ik winnen, ik kan het niet ontkennen. Ik zijn al mijn zinnen, vanoven de peer. Want in het blik, heel laag wil ik gans de nacht. En ook al blieft dit hypothetisch, toch voel ik de kracht, want dit vult magnetisch. Vannacht wil ik alleen zien met thee. Doe niet heen, zie niks verplicht. Zonder dik voel ik me klein en compleet. De tracks meegaan wie een magneet. De nacht voorbij in een flits. Verdegen deze wits. Dat steekt me morgen brieven dan wij dan weer vergeet. Maar vannacht wil ik alleen met dich zien. Geestig mij met mich misschien. Magnetisch van de Herfsthanen Band. Ja, lekker plaatje hoor.
En zo komen er nog wel wat meer aan die we deze 2 uur in Lucas on Air gaan draaien. Maar dit is dus de meest recente die is uitgekomen, waar we dan ook al meteen de gedachten bij achter weten. En ja, het mogen duidelijk zijn, de Herfsthanenband Bart en Tim te gast hier in Lucas on Air. En het is een gevestigde band, hè. Jullie spelen door heel Limburg heen, zijn ontzettend druk met deze carnavalsperiode. Voor de mensen die jullie misschien toch nog niet kennen, misschien daar dan nog even een stapje voor terug doen. Van wanneer is het nou precies begonnen, deze band, Tim? Nou, ik was daar helemaal niet bij, dus dat woord laat ik graag aan Bart. Dus ik ben aan de beurt, wil je zeggen. Ja, we zijn volgens mij in 2020, als ik me niet vergis, 2019, 2020 zijn wij gestart. Ik denk 19. Maar 19? Nou, dan was het 19. In 2019 zijn wij gestart. Toen hadden we 2 zangeressen erbij, Gesha Noah. Daar hebben we ook een aantal singles mee gemaakt, een aantal optredens mee gedaan. Op een gegeven moment wilden wij toch een andere richting op en zij ook. Dus dat is een goed overleg besloten dat we allebei onze eigen weg gingen bewandelen. Mm-hmm. Ja, en toen zijn we eigenlijk, toen was Tim zeer upcoming in Limburg. En misschien moet je dat verhaal, over dat je heel graag bij de band wilde, misschien moet jij dat dadelijk vertellen. Ik was eigenlijk ik ging al bij toen zijn we met Tim aan de slag gegaan, hebben benaderd en hij wilde echt heel erg graag. Dus eigenlijk was ik number 1 fan. En ik wilde vroeger heel graag iets met dialectmuziek gaan doen en een eigen band, maar dan met jongens van mijn eigen leeftijd en die moesten wel goed zijn. Toen op een gegeven moment op een dag kwam de Herfsthanenband naar buiten en daar zat ik niet bij, tot mijn grote spijt. Toen nog wel meer in het idee dat ik toetsenist wilde worden eigenlijk. En toen had die Herfsthanenband een toetsenist uit Heerlen maar liefst gehaald. Nou, dat vond ik natuurlijk een beetje jammer, want ik zat gewoon thuis op de bank en ik wilde meedoen. En die toetsenist uit Heerlen, William Dalemans, die kwam gelukkig een paar maanden later dus dezelfde conservatoriumstudie doen als ik. En wij werden eigenlijk heel snel beste vrienden. En wij werden huisgenoten. En ik heb eigenlijk in die periode, voordat ik bij de band kwam, ik denk iedere week minstens 3 keer aan William gevraagd: mag ik erbij? Mocht er ooit iets gebeuren of er gaat iets veranderen of nou ja, je kunt me gebruiken, bel me, alsjeblieft. Bel me. Ik wil echt niets liever. En op een dag was het zover en ging de telefoon. Oké. En dat is nu zo'n 4 jaar bijna geleden, denk ik. Volgens mij is dit het 4e seizoen, samen. Ja, en zo kan het toch snel geschieden, maar weten we toch een beetje wat als de historie van de band. Dan gaan we daar zeker zometeen nog verder naar wat muziek gaan luisteren. We hebben onder andere nog Dicht Bies Alles of Loop Me klaarstaan. Ja, mijn Limburg is niet perfect, heren, dat weet hier al. Voel wel aardig in de buurt komen, hoor. Nou, dat scheelt. Voor nu gaan we even door naar een plaatje van Chris Stapleton. Deze kun je misschien wel kennen van een of andere film. Bad As I Used To Be bij Lucas on Air. Lekker.
Chris Stapleton, Bad As I Used To Be in Lucas Nair op RTV Maastricht. Ja, ik zie er ook wel van genieten, Bart. Jij bent natuurlijk gitarist. Misschien even goed als Chris Stapleton zelf. Heb zich daarin gespeeld? Hij zou het wel, ik kon niet. hij zou het wel kunnen. Hij zou het wel kunnen, wat dat betreft. Dat was echt heel erg goed. En dat natuurlijk niet alleen op normale muziek, country muziek die van Job, maar voornamelijk die muziek van de Herfsthanenband. Want daar wordt Bart flink aan het werk gezet en die muziek staat centraal vandaag. Dicht bij alles heb ik nu klaarstaan. Die gaan we nu draaien. Wie wil die platen toelichten van de twee heren mannen? Bart is mijn alles, dus ik denk dat jij... Oh, zal ik het doen? Doe jij man. Dikwijls alles. Ja, Dikwijls alles was voor ons in ons proces als ontstaan van deze band wel een... het was een belangrijk nummer in de geschiedenis van de band, kunnen we wel zeggen. Mm-hmm. En ik lach een beetje omdat de geschiedenis natuurlijk nog redelijk kort is van de band. Maar die hebben we net al gehoord, de geschiedenis. Ja, maar Dikwijls alles was een belangrijke zet, denk ik, voor ons in de stappen richting onze nieuwe sound. En richting het geproduceerde geluid, richting de popsound. Dat was ook het eerste nummer dat we maakten in samenwerking met Jerome, onze huidige producer. Jerome Lenders van Tracksuit Studios. En hij heeft dit nummer eigenlijk gemixt en daar waren we toen heel blij mee en hebben we het met hem verder over gehad en over hoe we die sound verder gingen ontwikkelen. En dit was wel een soort eerste hele grote stap daarin. En niet onbelangrijk, hij staat ook eigenlijk al sinds dat moment op onze nummer 1 op Spotify van populairste, meest geluisterde nummer. Het heeft niet de meeste streams, dat heeft als ik aan Venlo denk, maar deze staat daar wel altijd boven in populariteit. Kun je me daar een beetje doorheen nemen, dat gedachteproces? Want we hadden het net natuurlijk over het begin van de band, hoe jij daar dan uiteindelijk bij bent gekomen. Ja. Maar ook van, welke stap hebben jullie toen gezet om dus tot deze sound te komen? Wat het nu is. Nou ja, ik denk dat wij luisteren allemaal naar verschillende artiesten, zeg maar. En ja, we vinden allemaal dat popsoundje. Dus als je in Nederland gaat kijken, bijvoorbeeld een Snelle, een Russo, dat soort dingen. Dat vinden wij gewoon allemaal volgens mij heel erg tof. Toen dachten wij van, misschien kunnen wij dat dan ook gaan maken. Maar dan in het dialect, zeg maar. Mm-hmm. Dus op een gegeven moment, je bent een beetje zoekende. Je gaat ook naar de juiste producers zoeken. Ja, toen zijn we eigenlijk gewoon een keer, volgens mij random bij Jerome... terechtgekomen of hij had ons een berichtje gestuurd of zo. Toen dacht ik van, laten we dat eens proberen. Ja, en ik weet nog, toen we de eerste mix kregen, toen we die met z'n allen luisterden in de auto. De groepsapp explodeerde. Dat was in de auto, hebben we die toen voor het eerst geluisterd met z'n allen. Toen moesten wij in Grubbe Vorst of zo spelen. Weet je niet meer? Ik kan mezelf volgens mij herinneren dat ik hem zelf in de auto heb geluisterd. Ja? Maar ik denk niet dat daar iemand van jullie bij was. Oh, dan was jij daar niet bij. Ik dacht, wat klinkt dat lekker? Ja, dat dachten wij ook. Kijk, dus zodoende kom je dan steeds weer bij de sound van de Herfsthanenband uit. Waar dit nummer dus heel erg beslissend in was. Dichtbij alles van de Herfsthanenband hier in het Lucas Nair op RTV Maastricht. Heb je vragen aan de heren hier aan tafel, dan kan het natuurlijk. Laat ze weten via 06 1304 8885 op WhatsApp. Het is weer een oor op 3 en ik zenig door wil zitten. Maar ik huur niet bij het groepje met 10 vrienden. Want dicht thuis havel en ik doe een kader. Ik was al vroeg door en dicht later. Ik zo te wachten in de aula tot ze klaar was met 10 les. En als ik dan hoes fiets door de regen, heb ik tegen mijn gedachten. Vroeg ik me gaaf of ze nog mee lachte. Want ik zus mich toch gar niet stom. Maar als het dichter is, wil ik gar niet gaan. Want dichtbij is alles wat ik van ik wil. Ik heb een gek gevoel in mijn maag. En als ik tegen al zing, dan begin ik al te zwijten. Dichtbij is alles, de sporen zullen ze vallen voor mij. Maar het enige probleem voor mij is dat ik ga niet durf de zoel ze smot te wijten. Hey, shit. Ik kwam alweer eens tegen in de gang vandaag. Ik ging op haar af en ik stoette eraan. Hey.
gek gevoel in mijn maag. En als ik tegen als één, dan begin ik al te zwijten. Dicht mis alles, waarom zo ze vallen voor mij? Maar het enige probleem van mij is dat ik ga niet durven zo ze smot te wijten. Ik zou echt niet willen weten wie het is om nog te leven zonder dich. Dus ik zag dich zuister prachtig goed en ik kreeg een kus op mijn snoer. Want dicht is alles wat ik van dich wil. Ik heb een gek gevoel in mijn maag en als ik dich al zie, dan begin ik al te zwijten. Dicht is alles, waarom is dit gevallen voor mij? Maar er is geen probleem, want ik besta voor gek op mij. En dat heb ik geweten. Dicht bij alles van de Herfsthalenband hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. We zijn er lekker van aan het genieten van de uptempo nummers. En ik denk dat het misschien dan ook wel toch een hele bewuste keuze was om de muziek gewoon lekker vrolijk, lekker uptempo te maken als band zijnde, toch? Ja, overwegend wel. We hebben zeker ook wel wat rustigere dingen gemaakt. Toch wel meer in de begintijd. En omdat we nu ook wel echt veel met singles werken. Als je als single denk ik een ballad maakt als band, moet je denk ik een heel goed moment kiezen in de muziek die wij doen. En dan moet het ook echt een goede ballad zijn. Ja. En dat is toch iets gevaarlijker, minder veilig misschien dan een uptempo vrolijke popsong. En ja, dat is live, geeft dat toch wel meer de energie die we neer willen zetten. Dus dat werkt daar ook wel heel goed voor. Ja, en we hebben dus net gehoord hoe jullie tot dit zijn gekomen, tot dit genre zijn gekomen, tot deze stijl dan ook voornamelijk wat verder hebben ontwikkeld. Wist je dus eigenlijk van tevoren al dat het tot dit echt aan zou slaan? Want het is wel een gevestigde en geliefde band, dan wel in Venlo of de rest van Limburg. Dus ja, wist je dat er vraag naar zou zijn naar dit soort muziek? Nou ja, was eerst natuurlijk, voor ons was het ook gewoon uitproberen en kijken wat werkt. We hebben ook singles uitgebracht in het verleden die misschien helemaal niemand kent, zeg maar. Die alleen wij heel erg leuk vonden. Misschien, ja, Badré en... Is laatst aangevraagd bij een show. Nee. Ja, werd aangevraagd. Niemand kent die man. Nou, toch wel dus. Ja, blijkbaar. Die hebben we ook denk ik een keer of 3 live gespeeld toen hij net uit was. Hoe vaak heeft hij gewerkt? 0 keer? Ja, zoiets. Maar in elk geval, de muziek is dus wel... het wordt serieus beluisterd. Het is serieus geliefd. Ja. En ik denk dat jullie misschien, in vergelijking met andere bands hier aanschuiven... en om een beetje te zien waar jullie staan... er wel een stuk commerciëler in denken misschien. Kan ik het zo zeggen? Ja, snap ik. Maar het is niet per se dat we vanuit die insteek heel erg denken en maken. Nee. Dus dat komt wel echt meer vanuit het soort... we het heel tof vinden om wel een nieuwe weg in te slaan. Om dat dialect levend te houden onder de nieuwe generatie. Ook omdat het voor onszelf de belangrijkste taal is. Maar dat komt meer vanuit het gedachtegoed, denk ik, om die stijl en het dialect te willen koppelen aan elkaar. Om zo toch iets nieuws neer te zetten als band. Ja. Veel meer vanuit dat gedachtegoed, denk ik, dan vanuit echt dat we heel commercieel denken. Maar het is natuurlijk wel een soort... het gaat wel samen. Het gaat goed samen en dat mag het ook zeker gaan, denk ik. Nou, dan gaan we daar zo meteen nog maar eens verder over praten. Eerst naar She Had Me at Heads Carolina van Cole Swindell in Lucas on Air. I was out with the boys catching up in a neon light. Didn't know till we walked in, it was karaoke night. She was in a circle of girls chasing a shot with a line. She was laughing, they were daring her to get on the mic. One of them walked up and turned in her name. Next thing I knew, man, she was up on the stage singing Heads Carolina, Tails California. Maybe she'd fall for a boy from South Georgia. She's got the bar in the palm of her hand, and she's a 90s country fan like I am. Hey, I got a Chevy, she can flip a quarter. I'd drive her anywhere from here to California when this song is over. I gotta find her 'cause she had me at Heads Carolina. Yeah, she knew every word by heart, didn't need no screen. No, I was raised in my glass
up for her and saw her smiling at me. Yeah, she had me down in the front by the end of verse 2, like there wasn't no one else in the room. We were singing heads Carolina, tails California. Maybe she'd fall for a boy from South Georgia. She's got the bar in the palm of her hand, and she's a 90s country fan like I am. Hey, I got a Chevy, she can flip a quarter. I'd drive her anywhere from here to California. When this song is over, I gotta find her 'cause she had me at Heads Carolina. Yeah, I bought her around and we talked till the lights came on. I still see that girl every time I hear that song. Heads Carolina, tails California. Maybe she'd fall for a boy from South Georgia. She's got the bar in the palm of her hand. She's a 90s country fan like I am. Hey, I got a Chevy, she can flip a quarter. I'd drive her anywhere from here to California. When this song is over, I gotta find her 'cause she had me at Heads Carolina. Yeah, she had me at Heads Carolina. Yeah. Cole Swindell. Ja, dit was 2 jaar geleden echt de country hit in Amerika. Bart, jij kent hem natuurlijk ook wel. Zeker. En we gaan nu nog weer eens wat verder naar muziek luisteren van de Herfsthanenband. Overigens hebben de heren ook, heeft Bart zijn gitaar meegenomen. Dus kan hij zometeen Tim ook gaan begeleiden. Dat gaan we zo meteen doen. Maar eerst gaan we nog even luisteren naar Laat mich. Natuurlijk ook een van de hits. Ja, je beschreef net hè, dat de plaat die we net draaiden dan een hit is. Deze de andere is. Waarom deze? Waarom Laat mich er is? Ja. Nou, Laat mich is een nummer dat we hebben geschreven op ons bandweekend in de Ardennen vorig jaar. En dat ontstond eigenlijk muzikaal een beetje uit de koker van William. En het begon eigenlijk als een best wel rocky gitaarnummer eigenlijk. En het is later bij de producer is het toch wat dansbaarder geworden, denk ik. Geproduceerder ook. Maar live doen we wel altijd. Super rocky. Dat is gewoon knallen. En textueel ontstond hij eigenlijk heel erg vanuit de gedachte om ook eens sowieso niet weer iets over de liefde te maken. Dat hadden we al best wel wat gedaan. Dus we wilden ook even wat anders. En het gaat eigenlijk heel erg over het vrijheidsgevoel. Dus het gevoel van je eigen dingen kunnen doen die je heel graag wil. Je daar niet voor in de weg laten zitten door wat anderen van je denken of wat anderen van je verwachten of wat anderen wellicht voor je bedacht hebben. Maar je eigen pad durven gaan bewandelen. En ook als dat vanuit je omgeving of vanuit waar je vandaan komt niet per se heel makkelijk is. Dat toch kunnen loslaten en op een dag kunnen zeggen, dit is mijn eigen leven. Nou, dan gaan we naar eens luisteren naar de tekst van Laat mich. En natuurlijk de plaat zelf van de Herfsthanenband hier in Lucasner op RTV Maastricht. Ik stond pas net op mijn been en elke stap verroet. En loog al vast, zo kwam dat eenmaal uit. Mijn weg was zo kloor, ik ging alleen rechtdoor. En dat nu al 20 jaar. Ik wil gewoon kijken en vinden wie ik ben. En die je afslaat, bestemming onbekend. Met al mijn druimen in het diepe grond. Vallen en opstaan. Toen
Ja, de herfstaanewend dus met Laat mich. En nu gaan we een live nummer horen, want de heren zijn er klaar voor. Welk nummer gaat het worden, Tim? Nou, we gaan voor de luisteraars die nog even blijven luisteren nog zeker meer nummers spelen. Maar we beginnen met Van Jongs af aan. En misschien is het leuk als jij alvast een klein beetje dat ik over jouw gitaarintro nog even vertel waar het over gaat. Dat is leuk. Heel toch? sentimenteel, ja. Ja, leuk. Het is meteen een soort soundcheck ook. Nou ja, mensen, dit nummer maakten we vorig jaar, begin 2025, samen met Frans Pollux, die natuurlijk vorige week in de Ziggo Dome stond, samen met Lex Uiting. En dit nummer schreven we eigenlijk samen met hem toen we erachter kwamen dat de gemiddelde leeftijd van de band en de leeftijd van Frans Pollux precies 25 jaar verschilde. En we gingen in gesprek over hoe we toch elkaar inspireren met onze muziek. Dat we van elkaar kunnen leren, dat we met elkaar kunnen werken. En dat het de muziek is die alle generaties volgens ons kan verbinden. En daarover zingen we dit liedje. Nog lang niet versleten, nog lang niet te oud. Maar mij maak ik me dragen de tijd. Blief straks wel behouden waar ik zo van houd. Wat raken we kwijt. Nog lang niet de laatste gehuurd. Er klinkt weer altijd nieuwe muziek. En niet bang zien dat alles enorm in de buurt. Geef het een tijd van jongs af aan. Zing ik alle liedjes mee. Ken ik alle heug en stijn heen. Nooit alleen heen, want er zijn een onderrein. Zo langzaamaan weet ik beter wie ik ben. Waar ik kan en nooit zal kennen. Maar van binnen zit hetzelfde gevoel. Al van jongs af aan, lang zal het leven, zolang het bestaat. En anders staat het niet in al kloor. En ik geloof dat dus zelfs als alles vergeet, zingen we door van jongs af aan. Zing ik alle liedjes mee. Ken ik alle heug en stijn heen. Nooit alleen heen, want er zijn een onderrein. Zo langzaamaan weet ik beter wie ik ben. Waar ik kan en nooit zal kennen. Maar van binnen zit hetzelfde gevoel. Al van jongs af aan. En schelen we ons meer dan 25 jaar. De liedjes die ze gisteren zongs, die zing ik morgen nog. Van jongs af aan zing ik alle liedjes mee. Ken ik alle heug en stijn heen. Nooit alleen heen, want er zijn een onderrein. Zo langzaamaan weet ik beter wie ik ben. Waar ik kan en nooit zal kennen. Maar van binnen zit hetzelfde gevoel. Al van jongs af aan. Van jongs af aan. Oh, van jongs af aan. Al van jongs af aan. Dat is... Dat in de toekomst nog misschien. Een mooi optreden in elk geval. En zometeen in de tweede uur volgt nog veel meer in Lucas on Air. Eerst Desha. But
Desha, een van de populairste country-artiesten van dit moment in Lucas on Air op RTV Maastricht. En de rest van Amerika natuurlijk. En in de tussentijd zijn wij aan het luisteren naar de Herfsthanenband. Want zij zijn te gast. Tim en Bart, net een heel tof optreden gespeeld. En wel echt flink wat stemming gemaakt. Als je dat hier al zo kan, nou, dan wil ik wel eens weten hoe dat in het echt eraan Dan moet je dus met een volledige band horen. Je bent van Ja. harte uitgenodigd. Nee, dat Voor de mensen, dit zijn natuurlijk wel de akoestische versies. Hè? Dit is de woonkamersetting die u nu hoort. Ja, precies. Maar ook dat heeft zijn charme en dat was heel Zeker, erg mooi om naar te absoluut. luisteren. En wat me net opviel in iets wat je zei, Tim, en dat is natuurlijk heel erg stof als dat je dat met je muziek kunt betekenen, is het komt dus vanuit de passie voor Limburgs-talige, het dialect wat je Ja, graag zeker. wilt doen. Hoe is dat verder dan dat idee ontstaan van waar komt die passie dan precies vandaan voor die Limburgstalige dialecten en dat dan vervolgens in de muziek te gaan verwerken? Nou, ik denk in de basis al doordat de Limburgse muziekscene heel erg groot is. En redelijk toegankelijk, denk ik. Als beginnend zanger, als beginnend muzikant uit deze regio. En het is voor ons gewoon eigenlijk vooral, denk ik, de taal die ons bindt. En we zijn allemaal zo opgegroeid in die taal. Dat is gewoon de moedertaal. En de moedertaal is toch de taal waarmee je je, denk ik, het meest verbonden voelt. Waar je je het best in uitdrukt. En waar alle woorden toch net iets dichter bij jezelf lijken te klinken. Zoals ze zingen in het welbekende lied Samen Zingen. Zingen die eigen taal, dan klinken het beste. De zing zoals ze dings, als tig alles berings, in dialect. En altijd als ik die zin zing, dan denk ik wel, ja, zo voelt het voor mij ook wel. Nou, dat is... en hoe zit dat gevoel bij Voor Os Alleen? Want dat is de volgende plaat die we gaan draaien. Voor ons alleen, dat gaat eigenlijk over onze drukke levens, waar we het al wat eerder over hadden. En dan verpakt eigenlijk in de vorm van dat je in je drukke leven ook kunt merken dat je daardoor soms weinig ruimte hebt voor andere mensen met andere schema's die bij wijze van spreken meer in een... zonder dat af te doen als iets wat niet goed is, maar meer in een 9-to-5 job leven zitten en door de week 's avonds vrij zijn. Ja, dat zijn wij doorgaans niet. Nee. En in het weekend ook niet. Dat kan in welke relatievorm die je met mensen hebt dan ook. Denk ik zeker voor uitdagingen zorgen. Ja. En dat merken we allemaal. En vanuit dat idee is eigenlijk dit nummer geschreven. Kondig je hem zelf aan? Dames en heren, Voor Ons Alleen van de Herfsthanenband. Zonder live intro, want daarvoor moet je naar de show komen natuurlijk. Maar bij Lucas on Air op RTV Maastricht, lieve mensen, daar gaan we meezingen. Mag, moet. Dicht stond rechts vooraan, ik word meteen verblind. Dicht zo stig wees alles van begin, wie is aan het eind. Voor mekaar gemak, ik wil niks anders dan stig. Maar in de spotlight tikt de klok toch wat te snel voor mij. Ik wil actief voor ons allebei. Tiefer liggen ik. Mijn drukke leven is een fijn. Creatief voor ons in zich. Voor ons alleen, voor ons alleen. Voor ons alleen, voor ons alleen. Tiefer voor ons alleen. De maal altijd weg, geen seconde meer vrij. Wie hard en ik ook renden, Tiet rent mij weer voorbij. De nachten weer al de dag, zien alweer oren op paard. Speulen de tenten plat, maar het is veel te vroeg wel laat. Ik haal van de aandacht in mijn leven, maar toe zit sticht te wachten. Wie ik leefde aan dicht druk in geven. Ben stapel gek op dich, maar vroeg mij af. Wie zit er tussen tegen mij? Ik wil actief voor ons alleen. Tiefer liggen ik. Mijn drukke leven is een fijn. Creatief voor ons in zich. Voor ons alleen, voor ons alleen. Voor ons alleen,
Lucas on Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. He had hard work caked on his overalls, sweat on his neck, chaw in his jaw, when a stranger pulled up and met him outside his barn. Said, sir, I don't know if you ever would, but I built houses and neighborhoods, and I was wondering if you'd ever want to sell your farm. With his old dog barking and running around, he paused for a second, spit on the ground and kicked a little gravel, looked down and said, this is my dirt, these are my fields, where I harvest what I plant. That little pond, I catch bluegill, I built that barn with my 2 hands, where I raise my babies, a piece of me. Now this ain't just a piece of land, the money be great, but I can't part ways with a life that works. You can't put a greenback dollar on what it's worth. This is my dirt. Great-granddaddy bought it for 100 an acre. He just got married when he signed the papers. Him and his brothers framed that old farmhouse. Every fence post here we put in the ground, ran the barbed wire and pulled the plow. Every last hay bale we built. Yeah, I'd hate to be the first to sell it. This is my dirt, these are my fields, where I harvest what I plant. That little pond, I catch bluegill, I built that barn with my 2 hands, where I raise my babies, a piece of me. Now this ain't just a piece of land, the money be great, but I can't part ways with a life that works. You can't put a greenback dollar on what it's worth. This is my dirt. This is where 5 generations will pray for rain. They'll cover me in it when the good Lord calls my name. This is my dirt, these are my fields, where I harvest what I plant. That little pond, I catch bluegill, I built that barn with my 2 hands, where I raise my babies, a piece of me. Now this ain't just a piece of land, the money be great, but I can't part ways with a life that works. You can't put a greenback dollar on what it's worth. This is my dirt. Yeah, this is my dirt. Yeah, this is my dirt. Where I harvest what I plant. This is my dirt. Where I raise my babies. This is my dirt. Justin Moore als afsluiter van het eerste uur in Lucas on Air op RTV Maastricht. Maar geen zorgen, we hebben nog een uurtje te gaan met Tim en Bart, die het behoorlijk gezellig maken in de studio van RTV Maastricht. En de mooie versierde studio van RTV Maastricht tevens ook. En dat we volgende uur nog steeds dus gaan doen. Daarmee wil ik wel nog even een korte terugblik werpen op 7 december. Want toen hadden we natuurlijk een locatieuitzending van Lucas on Air. Jullie waren het jaar daarvoor genomineerd en gaan dus binnenkort naar Pinkpop. Ja, we waren niet alleen genomineerd, we hebben die prijs gewonnen, Lucas. Ja, precies. Dat was dus de vorige edities van de Limburgse Popprijs, voor de duidelijkheid voor de mensen die aan het meekijken of luisteren waren. Maar wat kunnen mensen gaan verwachten dan? Dat gaat natuurlijk wel iets heel gaafs worden. De Pinkpop Show bedoel je dan, neem ik aan. Ja, dat wordt zeker gaaf. Wat kunnen mensen gaan verwachten? Nou, eigenlijk een live show met onze eigen muziek. Ik denk dat we dicht bij onszelf gaan blijven in die zin. Dus onze eigen muziek en ook gewoon de veel energie en de dingen die de mensen van ons gewend zijn in de live shows, denk ik.
En ik weet niet of we gaan wel lekker uitpakken. Ja, maar kunnen we al spoilen, Bart? Nee, we kunnen niet spoilen. spoilen. Het nieuws gaan we spoilen. Ja, het nieuws gaan we misschien wel spoilen, mensen. Blijf er zijn luisteren. altijd wel van de primeurtjes bij Lucas en Herbert. Oké. Nou, wij houden het nog even spannend, maar wellicht krijg je ons zover, Lucas. Ja, zometeen na het tweede uur kunnen we nog wel verder ingaan op optredens van de heren. Want daar hebben ze er behoorlijk veel van natuurlijk. En dan helemaal in deze drukke periode, de carnavalsperiode. Maar voor nu gaan we even door naar de nieuwshighlights. Heb je overigens nog vragen aan de heren hier aan tafel, dan kan dat via WhatsApp 06 13 04 8885. Of laat een comment achter via Facebook, YouTube en Instagram. Tot zo na het nieuws. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. De nieuwe coalitie van D66, VVD en CDA wil de nieuwe NAVO-norm van 3,5% vastleggen in de wet. En dat betekent structureel miljarden euro's extra voor defensie en een grotere krijgsmacht van naar schatting 122.000 mensen. Nederland blijft Oekraïne steunen op weg naar lidmaatschap van de EU en van de NAVO. Dat laatste wil Rusland pertinent niet. De coalitie zoekt ook meer handel met strategische partners en is tegen eurobonds. Ook willen de partijen nauwere Europese samenwerking op het gebied van inlichtingen. Volgens de Amerikaanse president Trump staat Iran open voor een deal met de VS om een militaire escalatie te vermijden. De Amerikaanse vloot, inclusief het vliegdekschip USS Lincoln, is de afgelopen week versterkt in de wateren nabij Iran. Er zijn ook meerdere vliegtuigbewegingen gemeld om schepen en troepen te ondersteunen. Het Witte Huis hintte eerder al op een mogelijke regimewisseling in Iran vanwege de nucleaire ambities van het streng islamitisch bestuurde land en het geweld tegen de protesten. Gezinnen met kinderen worden zoveel mogelijk geëvacueerd uit 7 dorpen in de Oekraïnse regio Kharkiv. Die dorpen liggen onder de stad Vovchansk, die eind vorig jaar door het Russische leger is ingenomen. Ondertussen pleiten Russische parlementsleden voor het inzetten van veel zwaardere wapens, vergeldingswapens, zoals ze die noemen. Volgens de voorzitter van de Duma moet dat helpen om de oorlogsdoelen in Oekraïne te bereiken. Volgende maand is het 4 jaar geleden dat Rusland aanviel. En de Syrische regering en de Koerdische SDF hebben een akkoord gesloten om de wekenlange gevechten te stoppen. Regeringstroepen gaan steden als Hasaka en Qamishli binnen en Koerdische milities worden geïntegreerd in het leger. De overeenkomst regelt ook de burgerrechten, het onderwijs en het recht op terugkeer van ontheemde Koerden. Het uiteindelijke doel is nationale verzoening en duurzame stabiliteit in Syrië. Maar veel bewoners blijven sceptisch over de uitvoering van het akkoord. Het weer redelijk droog met wel af en toe regen in het zuiden. In het noordoosten is er kans op gladheid door bevriezing van natte weggedeelten. Vannacht is het -1 in Groningen tot +5 in Zeeland bij een matige tot vrij krachtige oosten tot zuidoostenwind. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas on Air. A man like me would keep it to himself. A bigger man would say it to your face. Yeah, I ain't doing good and you can tell. Was I the only one you couldn't save? I hate to be the reason that you're crying. The way you always knew when I was lying. And breaking your I was getting tiring. I knew I had to let you go. It's hard to have sweet dreams when I'm such a nightmare. I don't wanna talk about it, rather not go there. When I find a good thing, I burn it down slow. Only see your face now when my eyes are closed. It's so hard to have sweet dreams. Sweet dreams. It's so hard to have sweet dreams. I bet you're out living guilt-free. The only thing you battle is your memory of me. Shit, I ain't slept in weeks. Been trying everything from Ambien to THC. It's so hard to have sweet dreams when I'm such a nightmare. I don't wanna talk about it, rather not go there. When I find a good thing, I burn it down slow. Only see your face now when my eyes are closed. It's so hard to have sweet dreams, and I thought you should know that. I've been getting no sleep, and I probably deserve that. When I find a good thing, I burn it down slow. Only see your face now when my eyes are closed. It's so hard to have sweet dreams. Sweet dreams. It's so hard to have
down slow. Only see your face now when my eyes are closed. It's so hard to have sweet dreams, and I thought you should know that I've been getting no sleep, and I probably deserve that. When I find a good thing, I burn it down slow. Only see your face now when my eyes are closed. It's so hard to have sweet dreams. Sweet dreams. It's so hard to have sweet dreams. Je moet je horen, dat zijn al die mensen die voor de deur staan voor de herfsthaanenband die het allemaal toejuichen. Tweede uur van Lucas en R op RTV Maastricht. Staan we daar straks nog 4,5 uur handtekeningen uit te delen? Nee, leuk mensen. Blijf staan, we komen. Ja, inderdaad. 30 januari 2026. Van harte welkom in het tweede uur van Lucas en R. Tim en Bart van de herfsthaanenband te gast. Oorspronkelijk natuurlijk uit Venlo of regio. Hoewel Tim inmiddels ook al een beetje Maastrichtenaar is. We hebben het allemaal over gehad in het eerste uur van Lucas en R. En we hebben nog een tweede uur te gaan. Zojuist hadden we het kort even over Pinkpop en wat we daar kunnen verwachten van de herfsthaanenband. Want ja, de heren gaan daar spelen. Maar misschien eerst even optredens in het algemeen. Hè? Want wat gebeurt er allemaal als jullie op het podium staan voor de mensen die dat nog niet gezien hebben. Maar ook, wat was nou misschien een memorabel optreden? Wat is een memorabel optreden wat jou is bijgebleven, Bart? Eigenlijk het recentste was echt afgelopen zondag stonden wij in Velde. Hun hebben daar de Gekke Mondaag, dat is een beetje hun carnaval daar. Mm-hmm. Ja, dat was een dat is eigenlijk grote 4 dagen feesttent. carnaval, maar dan een paar weken eerder dan de rest. Ja, Oké. Dat is een grote feest. En hoeveel mensen stonden daar? 3.500 denk ik? 3.500? 4.000 misschien wel? Nou, ik denk iets minder wel, maar ik vind het altijd heel moeilijk te zeggen. Als het om zo'n aantallen gaat, dan... er stonden heel veel mensen. Ja, heel veel jeugd. En die gingen echt super lekker ook op onze eigen songs. En ja, we spelen dan ook wel veel medleys en zo. En dat was echt vanaf seconde 1 was dat echt hartstikke aan, zeg maar. Dus dat was echt super cool. Ik kijk met echt met een goed gevoel op terug. Ja, en veel mensen die dan ook daar onze sjaal kopen die te koop is dit jaar. En, maar ook tickets voor onze eigen grenswerkshow worden daar gewoon aan het podium en na afloop gehaald. En mensen willen op de foto. Maar vooral inderdaad dat tijdens het spelen dat gewoon al die mensen naar het podium toe gefocust zijn. Omdat wij zoveel energie geven dat genoeg is. En dat de mensen niet afgeleid hoeven te raken of andere dingen gaan doen. Maar dat ze gewoon op dat podium gefocust blijven. En dat je gewoon daardoor zoveel interactie en energie voelt. Allebei de kanten op eigenlijk. En dat versterkt elkaar zo. En ja, wat er dan ontstaat, dat is eigenlijk de magie waar je het voor doet. Ja, ik wilde vragen, ben je niet helemaal kapot als je het podium afkomt? Maar eigenlijk geeft dat juist misschien meer energie dan wat je zei. Dat is altijd een beetje de dubbele kant natuurlijk. We geven wel... we hebben een soort van de ongeschreven regel met z'n allen dat we altijd meer dan 100% moeten geven. Dus we hebben ook wel eens op plekken gespeeld waar heel weinig mensen zijn of waar heel weinig in de zaal gebeurt. En we hebben toch eigenlijk wel met elkaar een soort van de deal dat wij in elk geval altijd alles eraan gaan doen om het feestje toch op de kop te krijgen. Ja. En dat het in elk geval niet aan ons gelegen heeft. En meestal komt het dan ook wel goed. Ja. Dus als de herfsthaanenband op het podium staat, dat staat gewoon garant voor spektakel, voor actie. Dat mogen duidelijk zijn. En in het tweede uur van Lucas en R staat dat dan ook nog zeker. Jullie zijn misschien ook zelfs wel een beetje gek, net zoals Billy Currington, People Are Crazy. Daarmee beginnen we dit tweede uur van Lucas en R op RTV Maastricht. This old man and me, we're at the bar and we're having us some beers and swapping out on cares, talking politics, blonde and redhead chicks, old dogs and new tricks and habits we ain't kicked. We talked about God's grace and all the hell we raised. And then I heard the old man say, God is great, beer is good, and people are crazy. He said I fought 2 wars, been married and divorced. What brings you to Ohio? He said, damn if I know. We talked an hour or 2 about every girl we knew, what all we put them through, like 2 old boys will do. We pondered
life and death. He lit a cigarette, said these damn things will kill me, yeah. But God is great, beer is good, and people are crazy. Last call is 2 a.m. I said goodbye to him. I never talked to him again. Then one sunny day, I saw the old man's face. Front page obituary, he was a millionaire. He left his fortune to some guy he barely knew. His kids were mad as hell, but me, I'm doing well. And I drop by today to just say thanks and pray. And I left a 6-pack right there on his grave. And I said, God is great, beer is good, people are crazy. God is great, beer is good, and people are crazy. God is great, beer is good, and people are crazy. Lucas on Air. Lucas Le Jeune. She was sitting all alone over on the tailgate, 10 legs swinging by a Georgia plate. I was looking for her boyfriend, thinking no way she ain't got one. Soon as I sat down, I was falling in love, trying to pour a little sugar in her Dixie cup, talking over the speakers in the back of that truck. She jumped up and cut me off. She was like, oh my God, this is my song. I've been listening to the radio all night long, sitting around waiting for it to come on, and here it is. She was like, come here boy, I wanna dance. Before I said a word, she was taking my hand, spinning me around till it faded out. And she gave me a kiss, and she said, play it again, play it again, play it again. And I said, play it again, play it again, play it again. I'd have gave that DJ my last dime if he would have played it just one more time. But a little while later we were sitting in the driving my truck. Before I walked her to the door, I was scanning like a fool, AM, FM, XM too. But I stopped real quick when I heard that groove. Man, you should have seen her light up. She was like, oh my God, this is my song. We've been listening to the radio all night long. I can't believe that it came back on, but here it is. She was like, come here boy, I wanna dance. For I said a word, she was taking my hand, spinning in the headlights. She gave me a good night kiss, and I said, play it again, play it again, play it again. And she said, play it again, play it again, play it again. The next Friday night, we were sitting out under the stars. You should have seen her smile.
Play It Again van Luke Bryan hier in Lucas Neer op RTV Maastricht. Exact 7:15. En we krijgen wat lastige vragen binnen. En die gaan we dan ook zeker beantwoorden. Want daar is dit echt het exacte moment voor. Want ik wilde al jullie namelijk voor het blok gaan gooien. Is 7:15 jouw lastige vragentijd, Lucas? Nou, in dit geval al helemaal. We krijgen een vraag binnen van William. Hè, wie is dat nou weer? Ja, die zullen jullie vast wel goed kennen. We hebben zoveel fans dat we maar zelf de vragen zijn gaan sturen, jongens. Jeetje. Vraag aan Tim van de Herfsthaanband. Wie is je favoriete bandlid? We weten allemaal wat hij wil horen. Maar ja, ik bedoel, ik zit hier nu tegenover Bart. Dus wat ik ook, als ik nu niet Bart zeg, krijg ik natuurlijk een schop onder de tafel. En dan gaat hij dadelijk al die 2 liedjes nog 4 tonen hoger spelen dan wat ze al zijn. Minimaal. Dus ik zit nu wel in een lastige positie. Dus dat is een tactische antwoord op dit moment. Maar William is wel een veilig antwoord. Want wij wonen natuurlijk met z'n tweeën in Maastricht. En ja, bij William is het wel allemaal een beetje begonnen. En dat is toch ook wel de jongen die ik het meeste spreek. En waar ik het meeste mee op pad ben. Ook buiten de band. Maar ik hou vooral van ze allemaal. En ik heb laatst gezegd, als ik ooit gevraagd zou worden om stadsprins van Venlo te worden, dan zou mijn eerste wedervraag zijn of ik 4 adjudanten zou mogen hebben. Dus ik hou eigenlijk evenveel van ze allemaal. Maar goed, omdat hij zelf zoveel moeite heeft gedaan om deze vraag in te sturen, William, ik haal dan ook van de jong. Nou ja, de tweede vraag die hij heeft ingestuurd, dat is wel een hele relevante vraag. Want dat bespreken we altijd om 7:15. Namelijk, en dat is dan een vraag aan Bart. Wat is je favoriete Herfsthaanband-nummer? En welke kunnen we dan als plaat van de maand ook tegelijkertijd noteren? Dus dat is een zeer terechte vraag, William. Daar ben ik wel benieuwd. Dat is wel leuk. Ja, ik denk dat mijn favoriete is zo om live te spelen, omdat hij gewoon altijd aan is. Maar ja, je hebt hem al gedraaid, volgens mij. Maar mijn favoriete is Dik Bis Alles. Dik Bis Alles? Oké, ja, die hebben we zouden we wel nog live kunnen spelen misschien. Ja, maar ja, dan moet je dus even nog blijven luisteren, mensen. Mm-hmm. Straks om 8:30 gaan we dat doen inderdaad. Maar dan weten we dat in ieder geval, dat dat in de toekomst plaat van de maand is. Voor nu zijn de Supersonics met Bird on the Wire plaat van de maand in Lucasneer. En ook voor de laatste keer, want het is natuurlijk de laatste uitzending van januari. Volgende week zijn we er 1 weekje niet, dan ben ik zelf op wintersport. Oh, lekker. Maar ook inderdaad Waar ga je heen? Oostenrijk. Dus nice. Dat wordt wel leuk. Maar hebben we dan herhalingen van de afgelopen shows in de playlist staan. Dus dat voor dan. Maar voor nu nog even de plaat van de maand van Bird on the Wire van de Supersonics. Je luistert naar Lucas on Air. Hallo, ik ben Pascal van Supersonics. Je gaat nu luisteren naar Bird on the Wire als plaat van de maand bij Lucas on Air. Well, I'm hanging on a string and I don't know where I'm going. Maybe don't mean a thing. Well, baby, Dad, I swear you're wrong. And I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to. Like a bird on a wire, I'm sitting on a fence. The way that you entice me, running circles in my head. The way that you surprise me, and I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to, like a bird on a wire. Well, I gotta run from my anger, I'm halfway there, I'm waiting for an answer and I just don't care. I lost my direction and I don't know which way to go. I'm hanging in the ropes, beating down on my knees, I'm losing all my hope, face down like a willow tree, and I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to. It's like a bird on a wire. Hanging in the ropes, beating down and on my knees, I'm losing all my hope, face down like a willow tree, and I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to. It's like a bird on a wire. And I just don't care. I lost my direction and I don't know which way to go. Like a bird on a wire, like a bird on
de laatste keer de Bird on a Wire van Supersonics in Lucas Nair op RTV Maastricht. Zeker niet dat we hem draaien, maar wel de laatste keer als plaat van de maand in de live show natuurlijk. Volgende week hebben we dus wat herhalingen van afgelopen shows in de playlist staan. Want tegenwoordig kun je Lucas Nair ook als podcast beluisteren. Ik upload het ook op Spotify. Knip ik de muziek ertussen uit en dan kun je het gewoon al het praten in één keer doorhoren. Dat is ook natuurlijk sinds dat we afscheid hebben genomen van de items. Dat we het volledig focussen op de artiesten kun je er tegenwoordig Lucas Nair dus ook lekker als een podcast luisteren op Spotify zonder de muziek. Maar ja, dat neemt wel natuurlijk een beetje weg dat je dan niet de muziek van de Herfsthanenband kunt horen. Want daar zijn we ons wel op deze 2 uur aan het richten. Maar je kunt op allerlei andere manieren gewoon op YouTube en op de site van RTV de normale uitzending met muziek terugluisteren. Dus wat je zelf wil, de manier waarop je zelf Lucas Nair wil luisteren, dat is aan jou. Maar in elk geval genoeg opties wat dat betreft. Nu gaan we ook weer eens wat verder naar Limburgse muziek luisteren. Namelijk in de battle hebben we 2 Limburgse bands tegenover elkaar staan. Ik denk, nou ja, dat is wel toepasselijk voor jullie natuurlijk. Ja. We hebben de Opgeschoren Troubadours en de Basement Collective te gast. De Basement Collective is laatst in december nog te gast geweest. Opgeschoren Troubadours wat langer geleden. Die laatste, zeggen jullie wel wat? Nou, het zegt me allebei van naam sowieso wel iets. En ik heb volgens mij ooit van de Opgeschoren Troubadours wel iets gehoord ook. Maar heel goed kennen jullie ze niet wat dat betreft. Dus nee, kun je er wel... ik kan je niet zo de discografie opnoemen. Dat is niet erg. Maar dan kunnen jullie juist luisteren naar deze muziek van deze 2 ultiem Limburgse bands dus wel. Dus ik denk, nou, dat past goed bij jullie. Kunnen jullie zeggen wat jullie ervan vinden? We beginnen met de Opgeschoren Troubadours, Matters, hun plaat. En daarna de Basement Collective met Hey Becker. En uiteraard op social media kun je ook stemmen. @Lucas Nair, welke volgende week weer in de playlist moet staan. Of kun je ook reacties achterlaten op deze uitzending. Doe dat vooral. Maar eerst dus de Opgeschoren Troubadours. En ICT'ers, de voernisman, de officejob en ook de AOW'ers. We doen het voor onszelf en de lui om ons heen. En tuurlijk is het fijn dat ik mijn bot afsmeer. Voor alle twijfelaars heb ik een wiezer rot. Maak die druimen rol, want nu wordt 3 jaar met zijn kort. Want deze eerder dag wat ze eigenlijk niet wils. De drugs zit terug weg met de schoen van de pils. Dus maak er het van, want het is nooit echt te laat. En zit het even tegen, ja dan draait ze eens plaats. Start vandaag nog met boeien aan een betere murk. Zit ze lekker in die vel en dan verdwijnen die zurk. Denk aan zichzelf, die geleefd in de gangen. En wie sneed er wel met de corrigerende vinger. Geniet van het leven, dat is ze niet toe verplicht. Geluisterd in zichzelf, daar blijf ik wel in dicht. Tot de achterwiek, van op de merden zitten tot de slurp op de messeldiek. Jongens van het platteland, geen schrik voor eens of vregen. Meestal zijn we goed gezin, soms zit het wel eens tegen. De pracht verweert het woord op met gooimoed in de kop. Tactisch Jurgen, want ik wil dat alles klopt. Houd vast aan die eigen en laat nemens gaan zeggen. Blijf op die eigen tempo, die grenzen verleggen. Maak meter zo gaan liegen, die druimen wiet weg. Nee, het kennen druimen is geen leven oprecht. Trek die eigen plan, al is het linksom of rechts. Mentaliteit maakt verschil tussen goed en slechts. Luc, wat nu is het heerlijk, dat is niks voor mij. Oorlog, wat nu is het heerlijk, dat is niks voor mij. Ik zie alleen nog maar de roze en zeg met pielen richt. Ik heb het keurig opgeschreven omdat het pien verlicht. Lucas on air. Lucas le Jeune. Hey, Bekkers, ik druim al dagen van kroonsjelen. Ik zeg, hey, Bekkers, grummelen pudding kan niet kiezen, dus nog meer het liefste. Een broodje kaas in mijn trommel, ik ben een mug. Hey, ik noem maar lekker dus. Het keukske bij mij, de koffie is zo fucking druk. Verlang nog het zoet en zo
snap er echt niks van en ik kan weer gaan fantaseren. We hebben gebakken dicht, geen angst wil ik niet. Waar moet ik echt van genieten? Dat is gelijkers van de... Hey, wekker, ik droom al dagen van kroosjelen. Ik zeg, hey, wekker, grummelen pudding kan ik kiezen, dus nog meer gaat riesten. Doe nog 1. Toch maar 2. Toch 3. En even weer. Stukjes. Hey, wekker, ik droom al dagen van. Hey, wekker, ik droom al dagen van kroosjelen. De Basement Collective met Hey Becker en daarvoor dus de opgeschoren troubadours met Meters in Lucas Neer op RTV Maastricht. Nou, jij hebt aandachtig zitten luisteren, Tim. Wat vond je ervan? Ja, tof. Sowieso tof dat er dialectmuziek gemaakt wordt. De opgeschoren troubadours komen uit de buurt van Horst, zei jij, of niet? Volgens mij wel in de regio. Ja, ze zijn redelijk verdeeld ook. Het zijn alle twee hele grote bands. Dus eigenlijk komen ze alle twee door heel Limburg heen. Maar oorspronkelijk, ja, leuk. Ja, op het laatste heb ik even niet meer helemaal goed kunnen luisteren. Omdat we ook ons langzaam voor gingen bereiden. Omdat wij natuurlijk... We willen eigenlijk meedoen aan deze battle met ons nummer nu. Nou, jullie kunnen in de toekomst wel meedoen aan de battle. Die komen vast wel langs. Als jij er eentje moet kiezen voor de volgende week. Maar de luisteraars stemmen mee. Welke zou jij dan kiezen? Van ons? Nee, van net. Van deze twee. Oh, sorry. Zo heb ik eigenlijk niet... ik heb de eerste beter kunnen luisteren dan de tweede. Dus dan de eerste? Dus dan denk ik maar nee, geen idee. Geen antwoord. Te moeilijke vraag. Dus gelukkig zijn er veel luisteraars die kunnen voor volgende week meestemmen. Ik want laat dan het staat aan er de volgende week luisteraars. in de playlist. Voor nu mogen jullie zelf gaan spelen. Want Bart heeft de gitaar er weer bijgepakt. De beslissing is gevallen op welk nummer? Dicht bis alles. Dicht bis alles. Dus daar hebben we net al een opgenomen versie van gehoord. Maar die akoestische, dat heeft nog net altijd wel een extra charme. Dus wordt net iets romantischer, hè? Precies, dus het podium is voor jullie. Ja, ik zing het ook voor Bart nu, lieve mensen. We zouden kunnen zingen Bart is alles. Maar dat is moeilijk om meezingen, dus we blijven gewoon lekker. Dit is Dicht bis alles. Het is weer een oor of 3. En ik zie dicht door weer zitten. Maar ik huur niet bij het groepje met 10 vrienden. Van Tichthuis Havo en ik doen kader. Ik was al vroeg door en dicht later. Ik zo te wachten in de aula. Tot het ze klaar was met die les. En als ik dan naar huis fiets door de regen, heb ik tegen mijn gedachten. Vroeg ik me af of ze nog mee lachte. Want dicht zus mich toch gaan niet stom. Maar als dicht is, wil ik gaan niet gaan. Want dicht is alles wat ik van dich wil. Ik heb een gek gevoel in mijn maag. En als ik tegen al zing, dan begin ik al te zwijten. Dicht is alles, dus waarom zo te vallen van mij? Maar het enige probleem van mij is dat ik ga niet durf de zoelzus moeten wijten. Hey, shit, ik kwam alweer eens tegen in de gang vandaag. Ik ging al braaf en ik stoette eraan, hey. Mijn vrienden zag de gang over, een duwtje in de rek en je. Ik zal bewijzen dat ik echt geen mietje ben. Nog hang vanavond met mij, dan kunt ze zien dat ik te horen ben. En dat ik tegen alles geven kan. Want dicht is alles wat ik van dich wil. Ik heb een gek gevoel in mijn maag. En als ik tegen al zing, dan begin ik al te zwijten. Dicht is alles, dus waarom is dit gevallen van mij? Maar er is geen probleem, want tegen wie staat voor gek op mij. En dat heb ik geweten. Ik zou echt niet willen weten wie het is om nog te leven zonder dich, Bart. Dus ik zag
De zuurstof prachtig goed en ik kreeg een kus op mijn snoet. Want tegen me is alles wat ik van dich wil. Ik heb een gek gevoel in mijn maag en als ik tegen al zeen, dan begin ik al te zwijten. Tegen me is alles, dus voor een mistig gevallen van mij. Maar er is geen probleem, want tegen me stapel gek op mij. En dat heb ik geweten. Dicht bij alles dus. En dit keer de akoestische versie. Heel mooi. Wij gaan door naar de winnaar van de battle van de vorige week. Dat was Seal met Lately hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Winnaar van de battle van de vorige week was Seal Lately hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. En we hebben nog ongeveer een half uurtje te gaan voor het weekend voor de deur staat. Wat is er, Tim? Je wil wat zeggen? Seal is uit Venlo. Ja, ik wil er inderdaad ook aan toevoegen. Van, het is nog meer Venlo's trots vandaag wat dat betreft. Tof, leuk. Maar zij won vorige week de battle, het vaste item van de week. En dan sta je de week daarna weer in de playlist. Dus vandaar. Maar er wordt ook altijd best wel veel geluisterd naar Lucas Nair in Venlo. Dat weet ik zeker in elk geval. Jullie hebben ook best wel luisteraars meegenomen, hè, natuurlijk. Dat neem ik aan. Papa en mam zitten thuis op de bank. Zien we ook meekomen allemaal. En William zit te luisteren, weten we. William zit te luisteren. Die allemaal lastige vragen opstuurt en wat dat betreft allemaal. En overigens, William is natuurlijk een van de bandleden. Nou, mogen duidelijk zijn. Maar dat is toch ook wel iets, want we hebben dus net in de battle twee bands tegenover elkaar gehad. Twee grote bands ook. Voor jullie zal het ook niet makkelijk zijn om toch elke keer bij elkaar te komen. En ja goed, natuurlijk hebben jullie dat ervoor over. Daar werken jullie keihard aan. Maar dat is toch wel een uitdaging, Tim? Of hoe zit dat? Ja, agenda technisch is het een enorme uitdaging. William en ik wonen natuurlijk in Maastricht en de rest van de club in Venlo.
Maar goed, nou ja, dat is een klein uurtje rijden. Dus dat is niet per se het grootste probleem. En we rijden met liefde die snelweg op en neer. Heel vaak. Als hij open is. Als hij open is, ja. En anders rijden we om. Dat is ook nog niet het grootste probleem. Maar we hebben gewoon allemaal zo'n onregelmatige levens. En de herfst aan de band is eigenlijk dat wat we samen doen. En daarnaast doen we allemaal gewoon nog heel veel andere dingen. Toch ook zonder elkaar. Ook met elkaar zitten we ook nog wel in allerlei andere dingen. Maar ja, agenda technisch is het echt een ramp om samen te komen af en toe. Ja. En dat heeft er dan bijvoorbeeld ook voor gezorgd dat wij morgen op zaterdagochtend mensen om 9 uur een vergadering hebben. Kijk, op zaterdagochtend in het hoogseizoen waarin we regelmatig tot 4 uur 's nachts staan te spelen. Gaan wij morgen vroeg om 9 uur vergaderen. En dat was het enige moment dat we nog even compleet konden zijn om even nog wat dingetjes af te tikken. Nou. Dus ja, dat hoort er wel een beetje bij dan. Klinkt als een goed idee, maar ja, jullie hebben er wel veel voor over wat dat betreft. En wat is dan precies de regelmaat erin op een gegeven moment? Want dan moet je toch wel gaan vinden van oké, zoveel tijd willen we er echt allemaal zelf in gaan steken en er ook echt wat van maken. Dan. Ja, regelmaat is er absoluut niet, eigenlijk. Nee. In die zin. Dus het is... het is heel erg afhankelijk ook van wat er moet gebeuren. En sinds Pinkpop op ons pad is gekomen, is daar natuurlijk wel een soort hele berg bij gekomen. Omdat we daar ook zelf heel veel van wilden maken. Niet alleen van Pinkpop, maar ook van de hele weg naar Pinkpop toe. Wij noemen dat de Road to Pinkpop. Daar hangt ook weer een tour aan vast. En heel veel andere dingen. En sindsdien, laat ik het zo zeggen, we zijn eigenlijk iedere dag wel met elkaar in contact. Ja. Ofwel met z'n 5, ofwel met z'n 8, of allebei. Of onderlinge dingetjes. En er gebeurt iedere dag eigenlijk wel iets, denk ik. Maar we doen ook niet alles met z'n 8 natuurlijk. Je doet het zeker niet alleen, om een bruggetje te maken naar de volgende plaat die we gaan draaien. We doen het zeker niet alleen. Eindblik en al mijn plannen wijzigen. Ik chance en hoop dicht te eindigen. Leden dat mega vleestig boete mijn bereik. Nee. Ik val, verleer me geen onwetendheid. En land wie de weg van de realiteit. Ik word mijn kans, maar de glups mij stroopt voorbij. Ik dans vanavond wel. Ook zonder dich vind ik het fijn. Beter zien me niet bij jij. Nee, ik dans vanavond wel alleen. Alleen. Wow. Vanavond dans ik gewoon alleen. Wow. Nee, ik hoef niet meer zin mee heen. Mijn liefde dans daar zo stigneet destijds. Ik vul de wereld in al openheid. Nee, niks of nemens hield mich tegen deze nacht. Nee, ik dans alleen. Ook zonder dich vind ik het fijn. Beter zien me niet bij jij. Nee, ik dans vanavond wel alleen. Alleen. Van de herfst aan de band. Ja, je hoort het. We hebben
Zanger Tim te gast hier in Lucas on Air in de studio. Samen met gitarist Bart. Nog ongeveer 20 minuutjes tot het weekend begint. En tot we een hele leuke uitzending in elk geval met de twee heren erop hebben zitten. Maar ik heb nog een paar vragen. Nou ja, ik heb vakantie zelfs. Nog een week. Lekker. Volgende week dus helaas geen Lucas on Air uitzending. Wij hebben morgen om 9 uur vergadering. Dat weet nu iedereen. Dat hoorden we net. Maar goed, dat is wat je allemaal voor over moet hebben om een zeer succesvolle band te runnen. Dat overigens natuurlijk wel. Over deze plaat nog, over Alain. Wil je die nog toelichten, Tim? Ja, lekker plaatje. Alain kwam eigenlijk net na Dichtbij Alles en heeft op ons EP gestaan. Samen ook met het nummer Niet meer Truc. Wat volgens mij ook nog op de lijst staat om gedraaid te worden. Die kunnen we zeker nog wat draaien, hè? Dat heeft 2 jaar geleden op ons EP gestaan. Ja, deze week 2 jaar geleden is hij uitgekomen. Op mijn verjaardag in 2023. Ja. Toen kwam die uit, de EP Dichtbij Alles, en daarop stond het nummer Alain. En is het over het algemeen dan jij degene bent die in de band de kart trekt qua betekenissen achter platen, qua schrijven? Of van welke kanten komt dat allemaal? Nee, niet qua schrijven helemaal niet per se. Dat is echt een heel erg groepsproces en dat is ook per nummer totaal anders weer hoe dat gaat. En we hebben eigenlijk een soort aparte groepsapp daarvoor waar heel veel ideetjes constant in gedropt worden. Dus dat kan zijn echt van gewoon 1 woord tot 1 regel tekst tot een soort akkoordenschema tot een leuk melodietje. En ja, het leuke is dat in die groep is er zoveel veiligheid dat alles daar ook in kan. Okay. Dus je durft daar ook alles in te sturen. En dan zeggen andere mensen, nou dat is niks. Of oh, dit is vet. En die gaan er dan op verder werken. Dus dat is echt een heel erg groepsproces en per nummer totaal anders. En ik heb wel vanuit mijn eigen theatrale achtergrond, denk ik dat ik heel erg zoek naar de betekenis van dingen. Dus dat ik daar heel erg mee bezig ben. En ik kan me voorstellen dat voor andere mensen die meer in de muziekkant zitten te kijken. Maar dat zijn eigenlijk alle afdelingen gaan langs iedereen wat dat betreft wel. Oké. Bart, in hoeverre draag jij dan vaak bij? Of hou jij voornamelijk bezig met die gitaarwerk wat dat betreft dan? Ja, sowieso gitaarwerk natuurlijk. Omdat ik natuurlijk gitarist ben van origine. Maar ik werk ook in de studio als producer. Dus ik ben vaak betrokken bij de pre-productie voordat we naar Jerome zelf gaan, zeg maar. Proberen we al een beetje zo goed mogelijk een idee neer te zetten qua sound en qua hoe het echt moet gaan klinken, zeg maar. Echt productietechnisch. Dus dat proberen we altijd zo duidelijk mogelijk alvast met een idee te komen. Oké, nou zometeen gaan we natuurlijk nog verder luisteren naar Niet meer Truc, want die staat ook nog op de playlist. Maar eerst nog even een break met First van Tucker Wetmore en Lucas Net. I drank last night, I stayed too long. We got into a fight, she's on her last strong. I said I changed, she rolled her eyes. She said I said that last time, and I kinda want another kiss, wouldn't mind another beer. And I'm in a tight spot, don't know where it goes from here. Will she put me in a church? Will I put her in a bar? Will she put me back together? Will I tear that girl apart? It's only one or two things. Will she want my last name? I wanna drag it through the dirt. Will I make her mine or just make her miss me? Right now it's looking like 50-50. If it's gonna be my habit, so that heart of hers. So which one is gonna break first? She wants to stay in, I wanna go out. I know what happens if I go downtown. She's gonna get pissed, I guess that's true. Campbell whiskey and drink it too. Will she put me in a church? Will I put her in a bar? Will she put me back together? Will I tear that girl apart? It's only one or two things. Will she want my last name? I wanna drag it through the dirt. Will I make her mine or just make her miss me? Right now it's looking like 50-50. If it's gonna be my habit, so that heart of hers. So which one is gonna break first? And I kinda want another kiss, wouldn't mind another beer. And I'm in a tight spot, don't know where it goes from here. Will she put me in a church? Will I put her in a bar? Will she put me back together? Will I tear that girl apart? It's only one or two things. Will she want my last name? I wanna drag it through the dirt.
Tucker Wetmore, Break First in Lucas Air op Echt TV Maastricht. En nog wat muziek van de herfststaande band. Dat gaat er nu aankomen. Niet meer terug. Staat nu klaar. En we hebben echt genoten van de 2 uur met jullie muziek. En tuurlijk, het gaat super lekker met de band. Jullie gaan naar Pinkpop. Doen het ontzettend goed. Hebben een enorm drukke periode. Iets wat ik me wel afvraag dan van, hoe zien jullie zelf de toekomst misschien van de band voor je? Is dit echt iets wat je fulltime wil of misschien kan doen, omdat je misschien ook vast zit aan Limburg dan qua taal zijnde? Dat is een veelgestelde vraag en een flinke struggle. Maar Bart gaat daar nu eens heel moois op vertellen. Ik denk zo in de eerste plaats dat het super mooi zou zijn als dat je gegeven is om dat te doen. Want ik denk dat we daar allemaal wel ontzettend gelukkig van worden. Dus die ambitie is leuk. Ja, zeker, absoluut. Wij proberen ook Pinkpop en de tour daar naartoe, proberen we echt te zien als een nieuwe start, niet zozeer als een eindpunt, want anders heb je dadelijk Pinkpop gedaan. En wat heb je dan daarna? Ja. Dan we proberen er wel echt voor te zorgen dat we niet dan in een zwart gat terecht gaan komen. We zijn met van alles bezig, wat we daarna willen doen. En mocht het ons gegeven zijn en om dit fulltime te gaan doen met z'n allen, dan denk ik dat iedereen daar om staat te springen om dat te mogen doen. Ja, en dat stukje dialect daarin is wel... denk je dat kan, het fulltime doen? Het is heel logisch om dat te benoemen, omdat het natuurlijk het automatisch wel gewoon een stukje moeilijker maakt, omdat je gewoon in een taal spreekt die eigenlijk alleen mensen in deze provincie verstaan. Ja. En zelfs daarin niet eens iedereen. Maar we zijn bijvoorbeeld laatst naar Amsterdam geweest een dag om eigenlijk als een experiment daar mensen onze muziek te laten luisteren. En te laten horen van, wat doet je dan denken? Waar zou je dit willen horen? Zou je dit überhaupt willen horen? Wil je dit nooit meer horen? Ben maar eerlijk. En daar was eigenlijk, kwam wel heel erg uit dat mensen dit wel op festivals en in clubs voor zich zagen. En er waren toffe referenties naar andere grote artiesten. Dus dat is wel, denk ik, leuk. En we hebben wel een soort hele grote innerlijke drive om te blijven strijden, om dat in het dialect te kunnen blijven doen. Dus wij zullen als de herfststaande band nooit de switch gaan maken naar Nederlands of Engelstalig of omdat het ons beperkt. Wij zien daar juist een soort hele toffe uitdaging in. Nou, dan gaan we het uiteraard volgen hoe die uitdaging zich nog verder ontwikkelt. Dan kun je ook niet meer terug. Nou, goeie bruggetje naar de volgende plaat, toch? Lucas! Vulde ik een verleefdheid van deze kraag. Alles nu kapot door als een flikzoe onderwaag. Alles stond toch vast, toekomstplannen al gemaakt. Dus waarom stonden die koffers heen al ingepakt? Onze toekomst van mij afgepakt. Ik hou van dicht, maar ik moet liggen op de grond. Nee, ik had echt niet gedaan. Red ik heen, zo zonder dich zo stom. Is het niet tevreden dan? Kindig niet meer terug, jullie zijn andermens. Zoek ze dan naar iets waar ik niet geven kan. Ik hou van dicht, maar ik moet liggen op de grond. Het flampje is echt goed gegaan. Het flampje is echt goed gegaan. Wie vult het dan nou? Na al die jaren, ik dacht het komt nog goed, maar ben ik echt verloren. Ik zie dich met een stom, wie zal het met dich gaan? Mist in de rechtjes op mijn telefoon. Ik hou van dich, maar ik moet dich laten gaan. Nee, ik had echt niet gedaan. Dat ik heet, zo zonder dich zo stom. Is het niet tevreden dan? Ik ken dich niet meer terug, jullie zijn ander mens. Zoek ze dan nog iets wat ik niet geven kan. Ik hou van dich, maar ik moet dich laten gaan. Het flampje is er goed gegaan. Het flampje is er goed gegaan. Het flampje is er goed gegaan. Ik ken ze mich dit aan doen. Ik hou van dich, maar ik moet dich laten gaan. Nee, ik had echt niet gedaan. Dat ik heen, zo zonder dich zo stom. Is het niet tevreden dan? Ik ken dich niet meer terug, jullie zijn ander
mensen. Zeg ze dan nog iets wat ik niet geven kan? Ik haal van dicht, maar ik moet tegen laten gaan. Het Flemke is hij goed gegaan. Het Flemke is hij goed gegaan. Oh, oh, oh. Het Flemke is hij goed gegaan. Oh, oh, oh. Het Flemke is hij goed gegaan. Oh, oh, oh. Het Flemke is hij goed gegaan. Niet meer terug hier in de Lucas on Air van de Herfsthanenband. Een Pleasure, zeer yo. goed nummer. En je zegt net, Tim, dat dit live dan heel anders klinkt als jullie echt met de hele band op het podium staan en Ja. echt ergens vol op de keer gaan. Met Ja, het we nummer. hadden het er al even over bij Magnetisch. Dat natuurlijk zo'n proces van... die plaat wordt natuurlijk in de computer gemaakt, om het zo maar even te zeggen. Dus die wordt geproduceerd. En dan daarna gaan we eigenlijk met de live band natuurlijk kijken... Oké, hoe gaan wij dit spelen? Mhm. En dat heeft bij Niet meer Truc, en net als bij Magnetisch zei ik dat ook, maar bij Niet meer Truc heeft dat ook wel heel goed uitgepakt. En ik vind daar dat het echt een hele grote toevoeging is in dynamiek en daar wordt het echt wel krijgt het nummer echt wel een hele andere feel van. Dus voor de mensen thuis, hij staat op Spotify op het live album Toes op de Merit Live op een Hacienda. Dus- Opgenomen in Venlo tijdens een live show. En daar staat dus die live versie op, dus luister dat vooral ook. Zowel live een album als een opgenomen plaat, als Ja. hier het akoestische. Kunnen het allemaal wat dat Het zit betreft. er de band, allemaal hè? op, het zit er allemaal op. We zijn te boeken ook. Dat mag er eens wel benoemd worden, hoor. Dat doen Oké, we wel we zijn meer. te boeken. Maar gaan wij nog door naar 2 plaatjes. Cody Johnson, Son of a Rambling Man. En dan moeten we helaas alweer bijna de show afsluiten in Lucas Net. You ever had a thing for a woman? A thing to make you lose your mind. Every time you start to think about her, sends shivers up and down your spine. My daddy was a bit of a rounder, said women gonna make you go blind. I told my old man I'm right over here and I like the way I see just fine. I'm a son of a rambling man, son of the running kind. I'm a son of a rambling man, I come from a long, long line. Now I'm just a hillbilly gypsy, and I ain't one for settling down. If I thought somebody might miss me, hell, maybe I'd hang around. But I got to keep on moving, cause every town's just a little too small. Ain't a thing in the world I don't love about a woman, I'm gonna try to love them all. Cause I'm a son of a rambling man, son of the running kind. I'm a son of a rambling man, I come from a long, long line. I'm a son of a rambling man, son of the running kind. I'm a son of a rambling man, I come from a long, long line. I'm a son of a rambling man, son of the running kind. I'm a son of a rambling man, I come from a long, long line. I come from a long, long line. Yeah, I do. Come on. Je luistert naar Lucas on Air. Last night we let the liquor talk. I can't remember everything we said, but we said it all. You told me that you wish I was somebody you never met. But baby, baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night. I kissed your lips, make you grip the sheets with your fingertips. Last bottle of Jack, we split a fifth. Just talking about life, going sip for sip. Yeah, you know you love to fight, and I say shit I don't mean, but I'm still gonna wake up wanting you and me. I know that last night we let the liquor talk. I can't remember everything we said, but we said it all. You told me that you wish I was somebody you never met,
No way it was the last night that we break up. I see your taillights in the dust. You call your mama, I call your bluff. In the middle of the night, pull it right back up. Yeah, my friends say let her go. Your friends say what the hell, I wouldn't trade your kind of love for nothing else. Oh baby, last night we let the liquor talk. I can't remember everything we said, but we said it all. You told me that you wish I was somebody you never met. But baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night. We said we'd had enough. I can't remember everything we said, but we said too much. I know you packed your shit and slammed the door right before you left. But baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night. No way it was our last night. I know you said this time you really weren't coming back again. But baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night. No way it was our last night. Last Night van Morgan Wallen hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. Daarmee sluiten we deze show alweer af. Dat was hem alweer, mannen. Ja, gezellig. Wat vond ik het? Nou, dat is leuk voorbij. Dat is goed om te horen. Ja. Komen jullie de volgende keer misschien ook met de hele club? Kun je dat een keer voor elkaar krijgen, denk je? Misschien buiten het carnavalseizoen dan. Nou ja, sowieso leuk als we zelf weer eens met z'n vijven bij elkaar kunnen komen. Maar dan komen we wat mij betreft graag eens hierheen. Ja, ik bedoel, voor William en mij is het om de hoek. Dus de rest moet zich gewoon even niet zo aanstellen. Ja, precies. Maak er gewoon een bandrepetities van, zou ik zeggen. We kunnen ook een keer hier komen repeteren. Ja, die sfeer proberen we in elk geval wel altijd te creëren. Maar dat is toch ook al aardig gelukt met jullie twee aan tafel vandaag. We hebben weer goed geoefend vandaag. Dus daar dank voor. Je gaf wel aan dat er nog een hele drukke periode aankomt. Nou goed, het is natuurlijk de carnavalsperiode, maar ook tussen alles door. Want jullie zijn nog veel meer dan carnaval. Dat mogen duidelijk zijn. Ja. Dat is ook al gebleken de afgelopen 2 uur. We gaan in de carnavalsperiode nog wel één heel tof project doen. Dat zijn de schoolpleinconcerten. Daar zijn we zelf wel heel erg trots op. We gaan met een grote truck eigenlijk langs een aantal schoolpleinen. Om ook de jongste generatie warm te maken voor de dialectmuziek en voor onze muziek en voor onze band natuurlijk. Datzelfde gaan we doen bij bejaarden- en verzorgingstehuizen. Om ook de oudste generatie mee te nemen. Nog eens een maatschappelijke functie die je dan voor wil. Zeker. En dan voor Pinkpop komt natuurlijk de grote Road to Pinkpop Tour. Waar we nog één keer eigenlijk klein gaan beginnen. We gaan nog één keer de groei doormaken die we eigenlijk in de afgelopen 6 jaar hebben doorgemaakt. Dus we beginnen met een huiskamerconcert. Dan gaan we naar een tuinconcert. Naar een kroeg. Naar een iets grotere kroeg. Naar het Openluchttheater van Brunsum. En dan sluiten we af met onze eerste echte eigen live show in Poppodium Grenswerk in Venlo. En daar, lieve mensen, zijn nog een paar kaartjes voor te koop. Kijk, dan kunnen ze daar natuurlijk ook bij zijn. En dat is allemaal onderdeel van die toffe, van het toffe project wat je opzet. Ik vind dat overigens erg wel leuk van die schoolpleinen en die bejaarden. Eigenlijk van waar die keuze nog kort, waarom? Ja, precies wat je zegt eigenlijk. Het maatschappelijke belang. We doen natuurlijk iets wat best wel maatschappelijk beladen is in de zin van dat dialect. Daar zit natuurlijk een hele cultuur achter. En wij willen daar gewoon iedereen de kans geven om zich daarin te laten betrekken eigenlijk. We willen de kans dus niet laten gaan om ook de jongste en de oudste generatie daarin mee te nemen. Oké, nou, dat is heel erg mooi. Dus zo doe je ook nog eens wat voor de maatschappij terug als band zijnde. Heel erg leuk. En voor nu hartelijk dank voor het luisteren. Of voor het luisteren naar mensen thuis en voor het komen naar de studio. En elke vrijdagavond natuurlijk. Lucas Neer hier op RTV Maastricht. Behalve volgende week vrijdagavond. Want dan zit hij even lekker in Oostenrijk. Dan hebben we wintersport. Maar doen we wel herhalingen uitzending van de afgelopen week. Dus blijf gewoon luisteren. En zien we weer live 13 februari. Tot dan. Vanuit